Yes. Oké. Even kijken. Volgens mij gaat de intro muziek zo spelen. Bom dia, Shonang. Awe mi teiko bosnang. For di mi auto, riba caminda. Anto, nós tinha programa awe bobos dentro da Haag, com nos visitante, nos invitado, Jaap Jonkers, die partido CDA. Anto, awe mainta, nós também tem uma entrevista, a mita on the road, que men di bosnang carga kumi, pero Jaap também tem, vast, nós tem Jaap onto conosco, para nós vamos conversar com Jaap over die CDA isso mês. Kiko CDA ta parape, Kiko nanta pensa de beneficiar para o pueblo de Curaçao, de isla caribense holandês aqui na Holanda. Anto, mais de esse também, lá que nós vamos entender, DJ. Jaap, je bent welkom. Yes. Goedemorgen. Okay. Goedemorgen, Jaap. Hoe gaat het met jou vandaag? Goedemorgen. Ja, goedemorgen. Kan je me horen? Ja, het gaat hartstikke goed. Oh, mooi zo. Ja, ik versta je goed. Het gaat hartstikke goed hier. Hoe gaat het bij jou? Op weg in de auto, zie ik? Inderdaad, ik ben op de A2 onderweg naar Nijmegen, maar het gaat goed met mij hoor, gelukkig. Nou ja, ik wil je nog van harte verwelkomen vandaag. Ja, absoluut. Ik wil je vandaag van harte welkom heten in ons programma Bobo's in Den Haag, je stem in Den Haag. Ja, want je weet, we gaan stemmen de 17e maart. En ook voor ons als onderdeel van de Nederlandse bevolking hier in Nederland is het belangrijk om te weten, om ons te kunnen oriënteren op wie wij onze stem zullen aan wie wij onze stem gaan geven. Want het is letterlijk ons stem die wordt vertegenwoordigd. En daarom hebben wij jou vandaag uitgenodigd. En ik wil graag dat je jezelf even voorstelt aan onze gasten, aan onze volgers, pardon.
Ja, tuurlijk. Nou, goedendag. Mijn naam is Jaap Jonkers. Ik ben 35 jaar en ik woon in Friesland, in het noorden van Nederland. Ik ben geboren in Bolivia, echt een Latino dus. En ik ben door adoptie ben ik naar Nederland toegekomen. Ben hier opgegroeid, heb hier kunnen studeren, kunnen werken. En nu ook een gezin opbouwen. En ik ben ook heel blij om aan te geven dat ik heb een dochter van 3 en er komt een zoontje aan in mei. Dus het gezin dat is volop in beweging. Dus 2021 wordt hoe dan ook een heel bijzonder jaar. Ja, en daar kijk ik gewoon heel erg naar uit. En ik ben lid van het CDA. Mooi, super. Nou, gefeliciteerd met de komst van je zoontje. Lekker vooruitzicht natuurlijk. Dankjewel. Voor jullie gezin. Ja, uiteraard. Oké, je bent lid van de CDA. Interessant, Christen Democratisch Appel. Vertel ons een beetje over de CDA en waarom je de keuze op CDA hebt laten vallen. Hoe sluit CDA aan op wie Jaap Jonkers is? Ja, nou, ik heb zoals ik al vertelde, ik ben geadopteerd en daar haal ik iedere dag weer inspiratie uit, doordat ik vind dat ik heb allerlei kansen gekregen die ik niet had kunnen krijgen op het moment dat ik in Bolivia was gebleven. Ik was te vondeling gelegd en dus een weeskind. En ja, al die kansen die ik heb gekregen, die wil ik heel graag doorgeven. En daar ben ik in mijn studententijd al een beetje mee begonnen. Ik heb toen Deal Foundation opgericht. Dat is een microfinance NGO, dus een stichting. En die doet allerlei werk in Bolivia, maar ook in Afrika en in Azië. Ook in Nederland, overigens, in Leiden en in Utrecht. En daar heb ik zoveel energie uit gehaald dat ik dacht van wauw, er zit veel kracht in die samenleving. En als je met z'n allen vrijwillig een bijdrage levert, kan je echt het leven van mensen een positief setje geven. En tegelijkertijd begon het ook een beetje te kriebelen van ik wil ook heel graag mensen helpen die het echt hard nodig hebben in conflictgebieden. En toen ben ik het leger ingegaan. Dus ik ben ook militair geweest, 6 jaar. En ik merkte door alles heen van ik wil ook politiek actief worden. En toen ben ik op zoek gegaan naar een fijn politiek huis. En dat is het CDA geworden, omdat het CDA, de christendemocratie, gelooft ook in de kracht van die samenleving. Dat daar als mensen initiatief nemen en voor elkaar willen zorgen, dat je dan uiteindelijk een fijne samenleving hebt. En niet dat je elkaar helemaal dichttimmert met wetten of met regels, of dat je tegen elkaar maar zegt, laat die grote bedrijven het allemaal maar regelen. Nee, dat je gewoon de samenleving centraal stelt. En daarom ben ik bij het CDA lid geworden. Oké, nou interessant. Dat is interessant om te horen. En ik ben eigenlijk ook zelf ook nieuwsgierig naar houdt CDA, want de naam is Christen Democratisch Appel. Is dat christelijke nog steeds prominent of aanwezig in CDA? Of is het eigenlijk een beetje meer een historische erfenis van hoe CDA is begonnen? Ja, nou, het CDA is natuurlijk ontstaan uit 3 stromingen. 2 protestantse en een katholieke. En die C van christen, die is wat mij betreft nog steeds springlevend. Wel als inspiratiebron. Hè? Dus we halen onze inspiratie uit geloof onder meer. Hè? Dus er zijn ook mensen lid van het CDA die bijvoorbeeld het islamitisch geloven of hindoe zijn. Hè? En ik werk zelf in mijn campagne veel samen met Raj Ramcharan. Dat is een Utrechtse Hindoestaanse Surinamer. En die zegt ook van, ook het CDA is voor mij een heel fijn huis. En tegelijkertijd, wat we ook zien, is toch dat een heel brede volkspartij als het CDA kan dus ook thuis bieden, onderdak bieden voor mensen uit allerlei geloofstromingen. Of ook mensen die spiritueel zijn, op zoek naar zingeving. Want nogmaals, die kracht in de samenleving, daar bouwen wij op. En juist daar zit ook ons, dat heet dan in slecht Nederlands unique selling point, onze unieke kracht. Oké, mooi. Dat is goed om te horen. Dan weten de mensen dat ook, hoe CDA daarin staat. En hoe jij daarin staat. Jaap, zoals je weet, we weten het allemaal, CDA is ook een van de coalitiepartners in de huidige regering in Nederland. Dus ik ben nieuwsgierig naar wat je zelf vindt van de huidige
kabinet. Van hoe de kabinet het heeft gedaan de afgelopen jaren. Dus vertel ons een beetje daarover. Ja, je viel een klein beetje weg. Ik verstond de vraag niet helemaal goed. Zou je hem nog één keer willen herhalen? Ja, zeker. De vraag is, CDA heeft deel uitgemaakt maakt deel uit van de huidige kabinet. En ik vraag me af, of mijn vraag aan jou is, wat vind jij van de prestatie van CDA in deze kabinet? Ja. Nou, over het algemeen zou je kunnen zeggen dat de hele kabinetsperiode wordt nu gedomineerd door de coronacrisis. En ook alles wat daarmee te maken heeft. Dus we hebben het niet meer over de 3 jaar voorafgaand aan de coronacrisis. We hebben het alleen maar over de coronacrisis eigenlijk. En dan zie je toch dat het CDA weer zijn verantwoordelijkheid neemt. Ook met een minister op volksgezondheid die laat ik maar gewoon even plat zeggen, de nationale kop van Jut is. Iedereen heeft een mening over hoe de coronacrisis moet bestrijden. Maar je moet het doen uiteindelijk. Hè? En ik denk dat Hugo de Jonge een fantastische rol speelt. Soms met heel beperkte informatie toch besluiten moet nemen over het vaccinatieprogramma, over zaken als zorg of de maatregelen die genomen worden. En ik heb altijd heel veel moeite met mensen die dan ook gewelddadig worden, die dan teststraten in de brand steken of die op een manier zendmasten in de brand steken, omdat ze het niet eens zijn met het beleid. En ik vind dat het CDA wederom in deze crisis zijn verantwoordelijkheid pakt, niet altijd populaire maatregelen neemt natuurlijk, maar tegelijkertijd wel laat zien van er moet wat gebeuren. Dus dat doen we dan ook. En als dat dan ook betekent dat je zelfs je lijsttrekkerschap moet opgeven voor het land, dan zie je ook dat een CDA als Hugo daartoe bereid is, dat hij zegt van nee, ik draag het stokje over. In dit geval dus aan Wopke Hoekstra. Want ik leg mijn prioriteit altijd bij het land en niet bij de partij. En dat vind ik ook CDA, wat we de afgelopen jaren hebben laten zien, heel gericht op het landsbelang. Ongeacht natuurlijk ook af en toe een coalitie waar je het niet altijd met elkaar eens bent natuurlijk. Oké. Ik krijg een seintje van de backstudio dat wij beter opnieuw kunnen starten, omdat er iets mis is gegaan technisch. Dus we gaan even uit de studio en dan gaan we weer beginnen. Oké, Jaap? En excuses aan de mensen die ons volgen. Okay. Het is een technische glitch, maar we gaan het zo oplossen. Tot zo!